gaan nu verder met de voorleeswedstrijd in de Oranjerie in Remming, waar Patricia voor ons verslag doet. Ja, hallo meneertje de nieuwslezer van L.A. Wat doet je wel niet? Dat is Merel en mijn werk. Du kunt hier niet zomaar de presentatie overnemen. Du verdienst de wat van de week zo, alstublieft. Ja, Patricia, kom er maar in. Hoi, ik ben Patrice en verstaan je vandaag bij Theaterhotel de Orangerie. En hier is een nationale voorleesdag. En je ziet het, de sfeer zit er hartstikke goed in. Kijk eens even hier allemaal. Sabine is de best, we weten dan de rest. Citroen, citroen, citroen. Sabine wordt ik Nou, we hebben hier zo'n hartstikke geweldige kandidaat. Wat bent je? Ik ben Sabine Jansen. En wat ga je zich vandaag allemaal doen? Ik ga voorlezen. En vertel eens, hoe gaat het verhaal over? Ja, het gaat over een meisje dat thuis geslagen wordt. En ja, daar ga ik een stukje over voorlezen. Oké. En dat voorlezen, van wie heb je dat geleerd? Ja, van mijn ouders en van de meesters allemaal. Dus ja. Oké. En denk je dat je een goede kans maakt om te winnen vandaag? Ik denk het wel. Ja, iedereen zal supergoed zijn, maar je kunt het altijd proberen, hè. Oké, nou veel succes! Kim, lezen, maar de hele klas staat klaar. Het spandoeken en zwaar. Kim, zet hem op je, want je gaat op de top. Presentation, ja, presentation. It's just the way we feel. Jullie. It's just the way we feel. En wat vind je nou eigenlijk van lezen? Wel leuk om te doen. En waarom? Wat is er zo leuk aan? Als je spannende boeken hebt, is het leuk om te lezen. Om te weten hoe het kan zijn en misschien omdat het wel echt is. Oké, dus je houdt ook heel veel van spannende boeken. Maar hou je ook nog van andere soorten boeken? Ja, grappige. En heb je ook een lievelingsschrijver? Jacques Friens. En waarom? Wat maakt die schrijver zo bijzonder? Ja, hij heeft ook leuke boeken en zo. Oké, dus je bent wel enthousiast dat je hem dadelijk ook in levende lijven gaat zien? Oké, nou, heel veel succes! En neven mij de hele geweldige schrijver Jacques Friens. Heel veel kinderen vinden het geweldig schrijven, maar hoe haalt je nu eigenlijk die inspiratie vandaan? Nou, dat is eigenlijk een heleboel. Het is mijn eigen jeugd. Ik ben zelf heel lang meester geweest, dus ik heb heel veel meegemaakt op school. Er staan dingen in die echt gebeurd zijn, maar er staan ook heel veel dingen in die ik verzonnen heb. Dus altijd een beetje een mengelmoesje van eigen ervaringen en van verzinsels. En hoeveel boeken heeft u nou in totaal geschreven? Ik heb net mijn 64ste boek af. Dat kan nog wel even vooruit. Dat zijn er nogal wat. Op welk boek bent u nou het meest trots? Oei, dat vind ik een hele lastige vraag. Want ik schrijf nooit zomaar een boek. Dus ik vind het altijd heel moeilijk om echt te kiezen. Want ja, Achtergroepers huilen niet is bijvoorbeeld zo'n titel waarvan ik weet dat kinderen die heel mooi vinden. Maar het gaat toch veel beter met je, zei Laurens. De juf vertelde dat die laatste kuur heel goed is aangeslagen. En dat je weer gauw naar school mag. Voor halve dagen ja, maar niet op kamp. Maar Oorlogsgeheim, dat is een boek, speelt zich af in de Tweede Wereldoorlog hier in Limburg. Midden in de nacht schrikt Tuur wakker. Eerst dringt het niet helemaal tot hem door. Maar dan hoort hij geschreeuw en gebons. En stemmen die roepen: Auf machen, snel! Meester Jaap, ik kan nog wel even doorgaan. Je ziet, het is al lastig om één titel te noemen. Meester Jaap op 1 april. En zo kwamen de Romeinen in ons land, zegt meester Jaap. De hele groep slaakt een diepe zucht. Meester Jaap heeft net een spannend geschiedenisverhaal verteld. Dat was gaaf, meester, zegt Joris. Meester Jaap knikt. Nou heb ik wel een kop koffie verdiend. Gaat het boek over? Nou, het zijn allemaal stukjes verhalen, zeg maar. En ja, ze maken heel veel dingen mee. Dan eet hij weer een plant, dan speelt hij weer een juffrouw. En ja, het zijn gewoon hele leuke verhaaltjes. Hé, maar vertel eens, waar gaat het verhaal over? Het gaat over een meisje, Rosa. En dat heeft nogal een probleem met haar vriendje Neus. Want die gaat niet op kamers wonen, maar ja, dat is toch anders dan ze had voorgesteld. En ze heeft nog meer problemen, want haar moeder wil alweer gaan trouwen en dat wil Rosa niet. En haar vader wil verhuizen naar Suriname.
En haar vriendin Stasja loopt ook steeds weg. En dan weet ze niet precies wat ze daarmee moet doen. Oké, nou dat klinkt als heel veel drama. Ik hoop dat dat bij jou niet zo is in het echt. Nee. Oké, hey, veel succes. Dankjewel. Roosje, wat is er? Je bent toch niet weggelopen, hè? Nee, ja eigenlijk wel. Maar waarom? Heb je ruzie met mama? Nee, ik had ruzie met Neus. En ik was in Rotterdam. Rosa knikt. Wat fijn dat je naar mij toegekomen bent. Wil je vertellen wat er gebeurd is? En vertel eens, wat zien nog de hobby's neven lezen? Dwarssluiten, ballet, lezen natuurlijk. En nog andere vormen. En wat vindt u zo leuk aan lezen? Nou, gewoon, ja, ik weet niet. Je kunt zich in een boek heel inleven. En bijvoorbeeld in computerspelletjes niet? Nee, minder. Oké, en hoe gaat een boek over? Het gaat over een grootmoeder en Joris. En Joris haat zijn grootmoeder. Want die zit heet hij om te mopperen. En dan gaat er een plannetje bedenken om grootmoe eens terug te pakken. Oké, dat klinkt heel spannend. Hey, heel veel succes. Het fantastische plan. Joris ging aan de keukentafel zitten. Hij beefde een beetje. Oh, wat haatte hij grootmoe. Hij haatte haar echt. Dat akelige, hekserige oude wijf. Waar zit je hier? Ik ben Ellie Kuipers van Bibliotheekhuis Limburg. En ik heb een opdracht van de Limburgse Bibliotheek, de organisatie van de voorleeswedstrijd voor Limburg. En wieso is een voorleeswedstrijd nou zo belangrijk voor dat lezen? Nou, een voorleeswedstrijd is ontzettend belangrijk voor het lezen. Want het stimuleert de kinderen op een leuke manier aandacht aan boeken te schenken. En tenslotte hebben 5000 kinderen in Limburg meegedaan aan deze voorleeswedstrijd. Waar we 3000 kampioenen uit 14 gekomen. En hoe staan ze hier? Om uit te maken bij hem naar de landelijke finale gaat.